Welkom lieve kampeerders van Nederland en Vlaanderen bij alweer de 7e aflevering van de Campertrend Live Show van 2021. We zijn met de 4e jaargang bezig en al die afleveringen kun je terugkijken op ons YouTube kanaal. Even zoeken naar Campingtrend NL. Even voorstellen, ik ben Jos Mark van Campingtrend. Nou en ik ben Dick William Haring. We hebben veel nieuws deze keer in de live show. We hebben primeurs van LMC. We bekijken een super gaaf minicampertje met een hefdak uit de Erwin Hiemen groep familie. En we hebben een gebruikte camper in deze show. En een hele mooie caravan voortent van een nieuw Nederlands merk. Dat klinkt weer als een lekker vol programma, D.W. Zeker, Jos Camping Trend. Dat ben ik, hè? Ja, precies. Nou, geef ons hier even een duimpje, lieve kijkers. En laat in de comments weten dat je kijkt en waar je kijkt. We vinden het leuk om dat van jullie te horen. En ik maak graag nog even reclame voor onze t-shirts, beste mensen. Een exclusief eigen ontwerp, helemaal camping. Zo kun je laten zien dat je snapt wat de allerbelangrijkste en leukste vakanties ever zijn. Op deze website, die we hieronder zetten, kun je zien welke shirts we allemaal hebben laten maken. En je kan zelf een kleur uitkiezen. Nou, kijk aan. En ik vind ze hartstikke goed gelukt, Jos. Zeker op jouw lichaam. Oh, wat een grote tent. Ja, en weet je wat is? Als jij zo'n shirt nou ook eens aan zou doen, dan zou je er nog een echte bombshell van worden, man. Misschien nog wel een lekker ding. Inderdaad. Nou, in deze show gaan we ook weer wat geven en wat weggeven. En het enige wat je daarvoor moet doen, is jouw beste kampeertip met ons delen in de comments. Dus begin maar vast te tikken. Straks vertellen we je wat je ermee kunt winnen. Nou, zoals altijd starten we met een leuke camping. En nu even een van mijn favorieten aan het Gardameer. Kijk maar even mee. Vandaag hebben we een heel bijzondere camping aan het Gardameer in Italië. Op deze camping heb ik toen mijn kinderen nog klein waren de leukste vakanties beleefd. Vandaag ben ik er terug om herinneringen op te halen en even echt vakantie te vieren. Dit is Camping Fornella. Camping Fornella ligt aan de baai van Minerva in de plaats Felice del Benaco. Dat is grofweg in de buurt van Salò. Het is aan deze kant van het meer wat rustiger, wat minder toeristisch dan wanneer je tussen Peschiera en Garda op een camping gaat staan. En dat vonden wij altijd prima. Fornella ligt rond een heuvel. Je kunt plekjes vinden direct aan het meer en wat verder naar achteren. Direct achter het nieuwe receptiegebouw bevinden zich de comfortplekken. Die plaatsen zijn groter en voorzien van een eigen watertappunt. Een aantal plekken hebben eigen sanitair. Er zijn twee zwembaden, maar er is ook een strand. Voor de kinderen is er in de zomer een miniclub. En om in shape te blijven, worden er ook fitnesstrainingen en AK-gym gegeven. Er is een restaurant waar ze heerlijke Italiaanse gerechten bereiden. En natuurlijk een uitgebreide selectie pizza serveren. Hier kijk je 's morgens met een lekkere cappuccino over het meer en bedenk je wat je die dag eens zal gaan doen. Wordt het de markt in Salò of toch dat spannende boek? Naast de camping kun je ook een boot huren die je zonder vaarbewijs mag besturen. Maar ze leggen ook je eigen boot voor je in het water. Voor de camping zijn boeien te huur waar je de boot aan kunt aanmeren. Maar je kunt ook fietsen huren of een sub om lekker over het meer te peddelen. Hier op de camping kun je trouwens ook accommodatie huren voor jezelf of voor die vrienden die nog geen eigen caravan, camper of tent hebben. Sinds dit jaar is er een spa en wellness geopend op de camping. Als het eens een wat mindere dag is, kun je daar lekker naar de sauna of jezelf heerlijk laten masseren. Nou, dat is vakantie voor mij. Kamperen in de zon, het geluid en de geur van het water, een bootje en dan 's avonds in een restaurant heerlijk eten. Ik krijg er gewoon geen genoeg van. Viele vragen zo beantwoorden konden. Nou, dat was de persconferentie van LMC voor modeljaar 2022. En het belangrijkste nieuws is eigenlijk dat ze weer zelf campers gaan bouwen. Die kwamen namelijk bij de fabriek van Buster vandaan. Omdat Sassenberg met veel bombardie was omgeturnd naar een caravan competence center. Helemaal gericht op het bouwen van caravans. Ook voor de andere merken van die Erwin Hiemen groep. Nou, die filosofie is dus helemaal losgelaten. Want de campers zijn weer helemaal terug in de hypermoderne fabriek in het Duitse Sassenberg. Maar we beginnen bij de caravans. Bij de instapserie Sassino is de 390K helemaal nieuw. Een hele compacte gezinscaravan met een stapelbed voor de kinderen en
old school, een dinette die je kunt ombouwen tot bed voor de ouders. Nou, er is natuurlijk helemaal niks mis met old school, want veel mensen trekken met zo'n caravan naar het zuiden van Europa, Italië, Spanje. En dan leef je natuurlijk voornamelijk buiten en dan kun je dat bed binnen gewoon laten liggen. Daardoor heb je dus wel een hele compacte caravan die dus ook achter een relatief kleine personenauto past. Ook bij de Style serie, dat is één trapje hoger, is ook een compacte caravan ontwikkeld en dat is de 400F. Bijzonder aan die caravan is dat hij een bed heeft boven het woongedeelte aan de achterkant. Dus dat is ook weer een slimme oplossing voor achter die compacte trekauto, want die 400F is ook lekker klein. Dan komen we bij de campers en daar is het belangrijkste nieuws eigenlijk de Tourer. Een compleet nieuwe serie half integraals die ook als Tourer lift beschikbaar is. En in de liftversie heeft hij een hefbed boven de dinette. Kun je dus ook met 4 mensen op vakantie. Nou, er is nog veel meer nieuws bij LMC, want ze gaan ook weer buscampers bouwen. De Innovan in 3 gebruikelijke lengten, 5,40 meter, 6 meter, 6,40 meter. Allemaal met een panorama dakluik achter het voorraam, zodat je lekker veel lichtinval hebt. Nou, het leuke van die buscampers is ook dat je ze allemaal met een hefdak kunt bestellen. En zo kun je dus ook weer met 4 personen op vakantie. En zo'n hefdak, slapen op het dak van die bus, dat is natuurlijk een hartstikke leuke oplossing voor als je met de kinderen op vakantie gaat. Dat was het nieuws voor modeljaar 2022 bij LMC. Deze kampeerbus is nieuw in Nederland en wellicht heb je er al eens over gelezen op onze website. Crosscamp is een nieuw merk dat eigendom is van de Erwin Hiemer Groep. Bij EAG horen merken als Eriba, Beursner, Hiemer, Leica, Detlefs en uit die laatste fabriek daar rolt ook deze Crosscamp vandaan. Maar het is echt geen Detlefs. Crosscamp is een op zichzelf staand merk binnen de groep. Dit soort campers is in Duitsland immens populair. Omdat de regels daar geen onderscheid maken tussen een camper en een personenauto, is een deel van het interieur van de Crosscamp uitneembaar in Duitsland. Je kunt er dan een extra stoel in kwijt, waardoor het aantal zitplaatsen op 7 komt. Voor de Nederlandse markt is dat niet toegestaan. En de wagens die vanaf juli bij onder andere de Toyota die er in de showroom komen te staan, hebben een vast camper interieur. Ik zeg het wel vaker in mijn video's, alles in een camper is een compromis tussen ruimte, gewicht en behoefte. In dit soort kampeerbussen is die balans van ruimte en gewicht vanzelfsprekend tot in het extreme doorgevoerd. In de Crosscamp vind je geen toilet, geen douche en geen vast queensbed. Ook zoek je tevergeefs naar een garage voor de fietsen. Maar daar is deze crossover MPV dan ook helemaal niet voor bedoeld. Dit is echt een reiswagen. Je kunt er door de week de kinderen mee naar school brengen en in het weekend mee aan het strand verblijven. Je leeft samen buiten en met 2 volwassenen en 2 kinderen vind je in de camper zitplaatsen en slaapplaatsen. Het bed dat je van de bank kunt maken is meer dan 2 meter lang, maar iets minder dan 1 meter breed. Je kunt er samen op liggen, al is het een beetje inschikken, maar zoals je ziet gaat het best. In de tent op het dak vinden de kinderen hun slaapplek. Maar wat denk je van een samengesteld groot gezin? Je kunt er met 2 extra stoelen die je hier kunt plaatsen 6 personen in vervoeren. En doe eens gek, met de zwaarste motor erin trek je al een caravan tot 1900 kilo. Hoezo flexibel inzetbaar? Hoe denk jij daar trouwens over? Zie jij jezelf al aan het strand staan en turen over de eindeloze azuurblauwe baren? 'S Avonds lekker een visje grillen? Heerlijk toch? In de Crosscamp vind je langs de linkerwand een keuken van het formaat buscamper. 2 gaspitten en een wasbak met een watervoorraad van 10 liter schoon en een even grote tank voor het vuilwater. Alles is compact in de keuken ingebouwd. Er is een gasbun voor een gastank van 2,8 liter en je kunt de camper tijdens koude nachten verwarmen met de optionele Webasto dieselverwarming. Links naast het keukenblok bevindt zich een koelbox met een inhoud van 16 liter. Er zijn 2 laden in het keukenblok voor de kookspulletjes en achterin zijn nog een leg- en een hangkastje. Nou, dat houdt allemaal natuurlijk niet echt over. Maar als je gewend bent om rond te trekken met een rugzak, dan heb je hier werkelijk een zee van ruimte. Rijden doet die Crosscamp als de gesmeerde bliksem. Dit zijn duidelijk de voordelen van zijn lage gewicht en de compacte buitenmaten. Je kunt straks een Crosscamp kiezen op het Toyota Pro Ace Verso of op de Opel Zafira. En ze zullen dan ook bij een aantal Toyota en Opel dealers in de showroom komen te staan. Je kunt kiezen uit 3 dieselmotoren. Een 1,5 liter met 120 pk, een 2 liter met 150 pk of een 2 liter met 177 pk.
De lengte van de crosscamp is 4,95 meter en de breedte is 2,20 meter. Met het klapdak blijft de crosscamp net onder de 2 meter. Met zijn hoogte van 1,99 meter moet hij zelfs in de meeste parkeergarages passen. Je kunt in Nederland straks een crosscamp kopen vanaf zo'n 57.990 euro. Daarvoor heb je een riante MPV en een compacte kampeerbus in één. Dat is een leuk hefdak karretje. Dus eigenlijk is dat een leuke camper voor erbij. Ja, als dagelijkse auto en voor korte tripjes, weekendjes weg en zo. En dan hoeven we niet steeds die grote bakken tevoorschijn te halen. Je hebt een tafel voor je laptop, dus voor jou is dat genoeg. Maar volgens mij heb jij al voldoende voertuigen en motorfietsen de wee. Je kunt ze een beetje je eigen omzet gaan creëren als je met een stalling begint. Maar we zijn toe aan jouw kampeertip. Nou, mijn kampeertip. Wat is jouw kampeertip? Daar komt hij aan. Spaghetti. Spaghetti. Nou, normaal gesproken komen wij nogal eens op beurzen. En daar ben ik ooit het merk Night Eyes tegengekomen, Jos. En die hebben allerlei haakjes, sleutelhangers. Maar ook dit soort klembandjes waar je van alles mee vast kunt maken. Bijvoorbeeld je USB-snoertjes. Die heb je dan netjes opgerold bij je. Nou, wij sjouwen voor de liveshow natuurlijk nogal wat camera's mee. Opladers, verlengkabels, geluidskabels, noem het allemaal op. En het wordt al gauw een wirwar aan kabels. En ik raak het allemaal kwijt. En met deze klembandjes hou je ze allemaal keurig netjes bij elkaar. Mooi overzicht. Ja, nou, en nog in kleur ook. Maar dat zijn grote, als jij dat allemaal zo netjes opbergt. Ja joh, anders ben ik verloren man. Kijk, en je hebt ook van die grote, die werken dus ook gewoon met je kabel voor voor je stroom. Ja, en ja, zonder die rommel ben ik echt verloren. Dan vind ik nooit meer iets terug. En nu ligt alles geordend op zijn plek, klaar voor het grijpen. Super handig. Heb jij nou ook zo'n kampeertip of een handig dingetje wat je nooit thuis laat? Laat het dan even weten in de comments hieronder. Jazeker, want we gaan weer een gave prijs weggeven. Een Nomatic kooktoestel. Die hebben we een paar weken terug laten zien hier in de show. Koken op 2 kookplaten en dat ding is niet veel groter dan een kookboek. Ja, inderdaad. En wij houden van gadgets en al helemaal als het gaat om kookgadgets. Ik dacht het wel. Precies. En van campers natuurlijk. We hebben weer een gebruikte camper onder de loep genomen. Samen met de expert van Camper Caravan Expertise. Dit keer is het een Clever Celebration uit 2017. Bijna nieuw. Je zou zeggen, wat kan daar nou aan mankeren? Nou, kijk maar mee. Ja, we zijn er weer voor de volgende taxatie. En vandaag zijn we op bezoek bij Duindam in Delft. Naast mij staat Martin. En Martin heeft een Clever. Martin, hoe lang heb je die al? 2 jaar. 2 jaar? Ja. En hoeveel kilometer heb je ermee gereden? Ik heb er een kleine 20.000 kilometer mee. 20.000 kilometer. Ja. Een aantal leuke reizen meegemaakt. We zijn vorig jaar naar Zwitserland geweest. En dat blijkt een heel leuk land te zijn, omdat je heel leuk vrij kan staan. Ja. Dus dat is goed bevallen eigenlijk. Dus je eerste volgende reis gaat misschien wel weer naar Zwitserland? Kijken of dat kan. Ja, precies. Maar dat heet mijn voorkeur wel, ja. Ja. Hey, en deze camper, die heb je 2 jaar geleden gekocht. Mag ik vragen wat je ervoor betaald hebt? Ik heb er 51.000 euro voor betaald. En van welk bouwjaar is die? 2017. 2017, ja. Nog een nette, frisse, ja. Jonge camper. Ja. En heb je in Nederland gekocht? Ja, in Nederland. Oké. Okay. Nou, vandaag gaat Martin, andere Martin. Ja. Martin. Ja, goedemorgen Martin. Goedemorgen. Martin is van CCE en die gaat kijken wat jouw camper vandaag waard is. Ja. Martin, ja, wat doet een taxateur? Nou, Camper Caravan Expertise die regelt schades voor diverse verzekeringsmaatschappijen. Maar ook taxatie van campers voor verzekeraars en particulieren. En we hebben hier vandaag een Clever. Ja. Heb je dat wel eens eerder gezien? Ja, zeker. Ja? Ja. Sowieso zijn er veel buscampers op het moment in omloop. Ja, ja. En Clever is een Duits merk, weet ik. Ja. Wordt bij Pussel gebouwd volgens mij. Ja. Nou, ik ben heel benieuwd wat je erop gaat vinden, want het is nog wel een hele jongen. Klopt, ja. Gaat vast een mooie prijs opleveren. Ik denk het ook. Succes. Ik ga aan de slag. Oké, wij gaan even wachten tot Martin klaar is. Ja. En dan ondertussen kijk ik even met hem mee. En als er wat aan de hand is, Martin, dan roep je me. Ja. En dan blijkt helaas dat niet altijd alles goed gaat. Toen ik het tweede deel van deze video opnam, heb ik iets verkeerd gedaan bij de camera en blijkt het geluid er niet op te staan. Dat kan ik dus niet gebruiken. Maar ik heb wel de uitslag van deze taxatie. Want Martin heeft mij, Martin de taxateur, die heeft mij het taxatierapport toegestuurd. En de waarde van deze Clever op het moment van opname 50.250 euro. Nou moet ik zeggen dat Martin de eigenaar daar eigenlijk iets hogere verwachtingen van had.
Maar het scheelt zo goed als niets met waar hij hem 2 jaar geleden voor gekocht heeft. En hij heeft ondertussen 20.000 kilometer en 2 jaar meer rondgereden. Nou, ben jij nou geïnteresseerd in zo'n taxatie of ben je van plan om een camper te kopen langs de straat of via Marktplaats of een caravan? Dan kun jij ook contact opnemen met CCE, Camper Caravan Expertise. En voor minder dan €200 komen zij bij jou aan de deur of bij degene die die camper of caravan heeft staan een taxatie uitvoeren. En dan weet je in ieder geval zeker waar je aan toe bent en koop je geen kat in de zak. Nou, een buscampertje van 4 jaar oud. Niks op aan te merken. En die man die was zichtbaar verrast toen hij hoorde wat de taxatiewaarde van dit moment is. En dat is toch leuk om te weten. Jongen. Ja, nou, inderdaad, dat is gewoon een mooie verrassing. En we hebben trouwens ook nog een interessante voortent gespot van een nieuw Nederlands merk. En dat heet Polaris Outdoor. Die gaan we zo meteen bekijken. En daarna gaan we weer koken op de camping. Als je een caravan hebt, dan komt er ook een luifel of een voortent bij kijken. Daarmee vergroot je de leefruimte enorm. Een luifel is ideaal om lekker beschut een boekje te lezen, in de schaduw of uit de wind. Hij zet lekker snel op en je neemt ook niet te veel plaats in beslag. Als je ergens wat langer blijft staan, dan is een voortent ideaal. Je verdubbelt de leefruimte en ook als het buiten wat kouder is, kun je nog steeds lekker met een groep mensen binnen in de voortent zitten. En zo'n voortent is natuurlijk ook een handige plek om je e-bikes te parkeren 's nachts. Polaris Outdoor is een nieuw merk in het kampeerwereldje. En hier bekijken we de Polaris Nova 300. Een voortent van 3 meter diep over de volle breedte van de caravan. Het is een eenvoudig maar sterk design en de Nova is gemaakt van de beste materialen. Oersterke IKK-ritsen bijvoorbeeld en de Stormclips zijn van hetzelfde merk. Ook met de doeksoorten doen ze geen concessies. Neem dit Mailer AirTex 240 bijvoorbeeld, dat gebruiken de grote merken voor de 4-seizoenstenten. De Nova 300 wordt geleverd met een stalen frame met 28 mm dikke buizen. Hij heeft een tochtstrook en een wielflap en een schroefloos bevestigingssysteem voor aan de caravan. Het opzetten gaat eenvoudig en bij het afspannen heb je extra afspanmogelijkheden op de hoeken, zodat je hem goed strak kunt zetten. Handig zijn ook de ladderstraps aan de binnenzijde, waardoor je de tent makkelijk op de juiste hoogte zet. Er zitten veel ventilatiemogelijkheden in de Nova 300 en per zijkant kunnen er 2 ramen open. En die zijn natuurlijk voorzien van horrorgaas tegen muggen en andere vliegbeesten. Je kunt de Polaris Nova gebruiken als luifel, omdat alle wanden uitneembaar zijn. En als dat nog niet genoeg is, dan kun je de Nova 300 ook nog uitbreiden met een extra luifel aan de voorkant natuurlijk en een uitbouw aan de zijkant. Handig als je de stoelen binnen wilt zetten of voor die fietsen. Bijzonder aan de Polaris is dat ze online te koop zijn. Op de website vind je een configurator, zodat je je eigen voortent helemaal op maat kunt samenstellen. Maar als je er toch even aan wilt ruiken en voelen, dan kan dat bij 4 dealers in Nederland. En Polaris die levert je voortent thuis bij je af, bij een dealer in de buurt of zelfs op de camping. De Polaris voortenten zijn er in omloopmaten van 851 tot 1100 en de vanafprijs is €999. Nou, vandaag geen heel spannend gerecht om te koken de week. Ik heb de Kadak Two Cook Pro tevoorschijn gehaald en ik ben thuis. Zoals je ziet, de camper zit niet op de achtergrond. Maar jij en ik weten dat als dit wordt uitgezonden, dan zitten we alweer halverwege Denemarken. Dus ja, we zijn echt wel onderweg, maar er was nu even geen tijd om dit op een camping te maken. Het gerecht gaat eigenlijk met wraps of tortilla's. En dat zijn deze flappen en die kan je eigenlijk in heel Europa gewoon in de supermarkt kopen. Daarvan ga ik er 2 klaarmaken als lunchgerecht. Ik maak er een tomaatje bij klein. Ik snijd er een shallotje bij in dit geval, heel fijn. Een paar blaadjes sla, ook belangrijk. En hoe heet zo'n ding ook weer? Een avocado, schijnt enorm gezond te zijn. En die doen we er ook tussen. En wat ik nog mis, dat zijn 2 plakjes plastic. En daar heb ik al 2 plakjes geel plastic. Ja, het is gekheid, maar Amerikanen noemen dit kaas. Ik noem het plastic, maar het smelt zo lekker en het smaakt heerlijk op hamburgers. En in deze wrap komt het ook goed van pas. Dat ga je zo zien. Ik ga hem in elkaar zetten en dan gaan we samen smullen. Super eenvoudig, zo gemaakt.
Ik zou eigenlijk wel eens een speenvarken aan de spit willen rijgen, de wee. Ik heb er al eens filmpjes van gezien en dat lijkt me toch ook wel gaaf. Een biertje erbij en maar draaien. En alles. En kalle man, hè, dat duurt gewoon de hele dag. Dan kan je ook 's ochtends al met bier beginnen. Heel vroeg beginnen met biertjes en met draaien. Maar wat dacht je van een krokodil, man? Dat heb ik laatst ook gezien op YouTube. Maar goed, die komen in Nederland niet zo heel veel voor. En dan krijgen we geheid gezeik met dokter Freek Vonk. Want die vindt alle dieren lief. Nou, ik ook hoor. Maar de liefste dieren vind ik toch die beestjes die je zo mooi rosé kunt braden op de barbecue. Jemig, DW. Al die kindjes die zitten nu te huilen achter de laptop. Dat zeg je toch niet? Al die zielige beestjes. Ja, maar ik heb het niet over Hello Kitty. Hé, maar daar weet ik misschien ook nog wel een recept voor. Nee joh, dan doen we er een paar groene asperges bij. Probleem opgelost. Ja. Anyway, hiermee zijn we dus wel aan het eind gekomen van deze liveshow. Terugkijken kun je gewoon weer doen op YouTube. Even zoeken naar Campingtrend NL. En dan zie je ook al die andere filmpjes die we voor jullie gemaakt hebben. En word dan meteen vriend van de show. Abonneer je op ons YouTube kanaal. En daar worden wij weer heel erg blij van. Gezellig. Vond je dit nou een leuke liveshow? Geef ons dan even een duimpje. Volgende week zijn we er weer met nieuwe avonturen. Dinsdagavond 19:30 op YouTube en op Facebook. En hadden we al gezegd dat we binnenkort naar Denemarken gaan? Nee, maar dat gaan we wel. Blijf ons volgen. Nou, voor nu zeggen we bedankt voor het kijken en tot volgende week. Tot volgende week. Ah, het is echt. Ik denk echt dat.